wekker en de stekker steek ik vandaag echt niet meer in. Het weer is toch ook niet zo lekker, dus ik kom er echt niet uit. Straks eet ik niet vol in de cracker en de stekker lood ik eruit. Ik draai mij nog eens 3 keer nodig en ik ga in de lach en aan diensten. Rijd ik gezond door mij, ik draai mij nodig. En als ze mij dan terugspoegen, dan kijk ik tegen ze aan en zeg door hem. Rijd ik mij 3 keer nodig. Maar als ze slopen wil, dan draai ik mij gewoon weer om. 7:15 ging de wekker, de zon scheen op mijn gezicht. Op dat moment voel ik me lekker, zo in het eerste mergeleeg. Straks kon ik even naar de bekker en ik schuif wat dichterbij. En dan zie ik, Kan het nog gekker? en het moment is dan voorbij. Dan kijk ik tegen ze aan en zeg door hem, rijd ik niet 3 keer nodig hem. Maar als ze slopen